Om 4:10 werd de brandweer van Bezel Reuver gealarmeerd van een heidebrand in Reuver. De brandweer rukte met groot materiaal uit. Eenmaal ter plaatse bleek dat er nog 2 paarden in de wei stingen. Die zijn gelukkig met de schrik vrijgekomen. En de schade bleef gelukkig beperkt tot circa 50 meter aan brandplekje.